Hier even uitkijken, hier ben ik vrijdag bijna over gestruikeld. Oh, hier hebben we de eerste wissel. Dus het is niet de heel meest duidelijke, maar hier zie je duidelijk dat er wel een dier regelmatig oversteekt. Aan die zijde hebben we Nederland en hier staan we Belgisch grondgebied. Ja, die dieren die trekken zich nergens vandaan, dus die gaan gewoon waar ze zich het beste voelen. En dan gebruiken ze de wissel, komen ze hier uit de beek en gaan ze daar het broekbos verder in. Ja, daar gaat de Weidebeek. Hier gaat hij. Hier is echt een wissel die de bever al zelf heeft uitgegraven zelfs. De bever is een lui beest. Als hij niet hoeft te lopen, dan gaat hij ook niet lopen. Dus je ziet zelfs dat hij eigenlijk hier dit grachtje gegraven heeft. Dat was eerst niet. En dat hebben wij ook niet zelf gedaan met de schub, bij manier van spreken, om het water op het pad weg te laten. Dat doet de bever echt zelf. En ik denk als we hier achter een aantal weken terugkomen, dat hij hier gewoon een greppel heeft gegraven van het ene water naar het ander. Dus dat hij makkelijk al zwemmend eigenlijk van de ene plek naar de andere kan. Maar dat is wel leuk. Maar wel opletten als je dan over het pad wandelt dat je er niet in valt. Ja. Hallo, goedemorgen. Goedemorgen. Goed opgewarmd in de tent. Inmiddels een beetje opgewarmd, ja. Ja. Wat een mooie plek zeg. Ja. Ja, echt superleuk. Ik heb al 2 bevers gezien. Ja? Dus ja, ze lieten zich vanmorgen echt heel goed zien. Dit zag Marit eerder vanochtend. Het was gewoon echt niet te geloven, want ik kwam aanlopen. En ik keek gewoon meteen recht in de ogen van een bever. Dus ik schrok er gewoon bijna van. Nou, het is echt zo mooi. Ik heb hier gewoon 2 volwassen bevers rondzwemmen. En dit is zo leuk van zo'n schuiltent, want ze hebben hier gewoon niet in de gaten. Dus ze vertonen gewoon echt hun natuurlijke gedrag. Want de motivatie voor een bever om een dam te bouwen is eigenlijk tweeledig. Is om inderdaad de ingang van de burcht onder water te houden. En om eigenlijk heel lui overal bij zijn eten te kunnen. Dus hoe hoger het water, dat hij zich makkelijk kan transporteren door het gebied. En dat is de reden waarom hij eigenlijk die dammen zo heel nauwkeurig bijhoudt. Eentje gaat nu aan de kant zitten. Ja, dit laat meteen ook weer het nadeel van zo'n schuiltent zien. Namelijk dat hij natuurlijk precies achter een tak gaat zitten. Maar je kan zo heel mooi die vacht zien. En die buitenste vacht is ook waterdicht. Die houden ze dus ook goed bij. Dat is ook weer zo'n bospoeltje en dan zie je hier de waterviolier eigenlijk al die zich aan het uitbreiden is op dit poeltje. En dit was eigenlijk het pad. En de bever heeft het water opgezet, waardoor het pad nu eigenlijk een bospoel is geworden. En die gele lissen die komen profiteren daarvan, maar ook die waterviolier. En zo krijg je eigenlijk een mini-biotoopje midden in het broekbos.